het parlement een vergadering wil over de spanningen in de regio. Er is natuurlijk veel gebeurd afgelopen weekend. Afgelopen zaterdag drong Amerikaanse militaire troepen Caracas binnen en zijn daar vandoor gegaan met president Nicolás Chávez en zijn echtgenote. Wat heeft dit nu voor gevolgen voor ons? Moeten we daar iets aan veranderen, aan onze manier waarop we zijn voorbereid op rampen, crisis en dergelijke? Het zijn allemaal vragen die de parlementariërs beantwoord willen krijgen. Daarom wordt er morgen een seniorenconvent gehouden. Er zijn de leiders van de fracties aanwezig. Onder meer is een uitnodiging gegaan naar minister-president Pisas, maar ook aan het hoofd van de Veiligheidsdienst, aan het hoofd van de rampenbestrijding, aan het hoofd van de Defensie hier in de Antillen, om op die manier uitleg te geven over de situatie. Dan zal worden besloten door sommige parlementariërs of ze daadwerkelijk ook een openbaar debat in de parlement willen hebben. MAN-PIN en PAR willen sowieso een debat in de centrale commissie. Maar de vraag is of het ook daadwerkelijk een groot debat moet gaan worden. Of dat de informatie die gegeven wordt tijdens het seniorenconvent voldoende is. We houden u daarvan op de hoogte. Maar in ieder geval wil het parlement op de hoogte worden gesteld van alle